Hoeveel wasbeerhoen binnen er in Friesland? Dit wordt de komende maand onderzocht in opdracht van de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit. De wasbeerhoen komt oorspronkelijk uit Azië en is troch de jaren heen via Duitsland in ons land kwam. Verschillende gebieden in het noorden van Nederland worden de komende tijd goed terugzocht, like als hier bij Oude-Holtpeer. Nou, hier ligt een grote dassenburgt en wasbeerhonden zitten 's winters en in het voorjaar graag in dassenburgten en dan liefst in delen daarvan die door de das niet gebruikt wordt op dat moment. En hoe lijkt het hier? Nou, dit is een behoorlijk grote burcht en die heeft wel wat van die pijpen die los liggen, een beetje afstand van de hoofdburcht. En daar zou gemakkelijk een wasbeerhond in kunnen zitten. Maar de beesten lieten haar haast neersjen. Mulder is dan ook vooral op ziek naar stront. Die wasbeerhonden zijn heel bijzonder in dat ze hun keutels steeds op dezelfde plek droppen. Ze graven daar niet bij en dus daar ligt dan gewoon een hoopje keutels, zeg maar 20 of 50 keutels bij elkaar. We willen ook voedselonderzoek doen, wat eten ze nou eigenlijk? En we willen proberen ook de jongen te vinden en een paar te zenderen, zodat we de dieren kunnen volgen in het terrein en kijken waar ze nou hun voedsel vandaan halen. Het zijn exoten. Leven ze ook schade aan andere dieren en de natuur? Dat is een van de vragen die we dus hebben. Daardoor kijken we dus naar voedsel en waar ze dan hun voedsel vandaan halen. In Duitsland, waar ze al veel langer zitten, daar is eigenlijk van schade niet veel sprake op dit moment. Maar we zijn benieuwd of het in de Nederlandse situatie ook zo is. Joet er geen succes, maar toen de ziek is pas krek begon. Onder eind van het hier met het kleerwezen.